Hallo allemaal, welkom weer bij een nieuwe vlog. Ik ga jullie vandaag meenemen in de late dienst op de motor. En op de, er was eigenlijk veel vraag als ik hier op die crossmotor, dus die ga ik vandaag pakken. En ook Wim heeft laat. Wat ga jij doen vandaag, Wim? Ik ga vandaag even op de Brommer de wijk in. De Brommer? Ja, dat is mooi weer. De scooter? Ja, op de scooter. Ja, op de scooter. Oh, dus, even dus, op het scootertje. Dus kijken of we vandaag wat gaan beleven, of niet? Precies. Dus misschien kom je of Wim tegen op de scooter, of ik op de motor. En dan gaan jullie meenemen en dan gaan we kijken wat we gaan beleven, toch? Ja, tot later. Yo! Oh, dit is alleen maar de crossmotor vandaag. Wat is kijk, ik mag vandaag dit ding. En Wim is een beetje het lot van de wijkagent soms, of niet Wim? Wim. Is soms een beetje het lot... Zo, een herrie. Wim, een beetje bruin worden. Bruin worden op de scooter. Bruin worden op de scooter. Waar ga je niet de fiets? Nee. Nou, ik heb de motor inmiddels klaargezet. Die staat ready to go, zeg maar. Dus we kunnen nu eruit als we melding hebben. Ik ga zo eerst even beginnen met mailtjes lezen, even de briefing doen, kijken wat nog bijzonderheden zijn die we moeten weten, zoals bekend zijn. En even laten zien. Ik heb weer nieuwe beugeltjes. Dus die kunnen we weer beelden maken vanaf de helm. Dat is wel iets beter dan de vorige keer inderdaad. En ik kreeg weer een wat leuke fanmail. En deze vond ik wel heel bijzonder. Met de binnenkant deze foto. Dat is één. En toen hadden we er nog eentje. Ik kreeg dit mooie armbandje. Nou, ook die gaan we weer vol trots dragen. Met een leuke brief erbij van een trouwe fan. Jullie bedankt voor de kaarten, voor de cadeautjes weer die ik gehad heb, voor het armbandje. Dan ga ik jullie weer meenemen voor de dienst zometeen en kijken of we gaan beleven. Thank you.
Er is juist een melding van een zwaar ongeval. Er zou een man klem zitten tussen een vrachtwagen en een muur. Nou, dan gaat gelijk het hele circus reizen, om te zeggen. Dus de brandweer, ambulance, politie, maar ook de traumaheli was inmiddels al aan het vliegen. Nou, met het hele circus ook te plaatsen. Bleek dat meneer al zelf eens los was gekomen en was gaan liggen op de grond. Dus een stabiele ligging, zeg maar. Dus de eerste zorg kon toegepast worden. Nou, de eerste ambu was ook snel te plaatsen en kon de nodige dingen doen. Nou, dan blijkt dat gelukkig de brandweer al, nou ja, die was niet meer nodig, zeg maar. En ook de politie kon gelijk afschalen en de traumahelikopter werd afgeschaald. Dus de man is daar nog ter plekke nog even, ja, de eerste verwondingen gedaan dergelijk en zo. En dan wordt hij straks naar het ziekenhuis gebracht voor verder onderzoek. Het is nu 5:30, gaan even voor de maaltijd sluiten aan het bureau. Even kijken waar Wim is. Hoi Wim. Hoi. Ga je ook eten? Ik zou even halen. Kijk, even op de afdeling van de wijkagenten. Ze zijn druk bezig met telefoontjes. Allemaal mensen terugbellen die verzoekjes gedaan hebben. Ja, ook dat hoort erbij. Veel terugbelverzoeken over klachten uit de wijk. Een stukje van de wijk. Nou, als u nog één keer zou willen, oplezen graag. De IJsbeek, ja. Hij is van de Portugese van Nederland. Ik ben al heel 6 jaar, kort bruin haar. Hij heeft een rood t-shirt met een klein korte broek. Een zwarte schoenen. En dat is een blauw grijs kinderfiets. Hij kan gelukkig zwemmen. Hij heeft aardbeen genomen. Ja, als het vangen. Ik ga zoeken omgeving jullie straten. Van de vermissing, 6-jarige jongen die kwijt is, is op de fiets nog niet thuis gekomen. Dus collega's zijn even bij de woning om het signalement allemaal helder te krijgen en een foto te achterhalen. Nou, we gaan in ieder geval Burgernet voor opstarten en naar social media voor een zoekbereik. En met alle collega's die in dienst zijn gaan we hier nu door de wijken zoeken naar de jongen. Ja. Ja, ik ben ook aan het zoeken. Het wordt ja, lastig. Ja, ik heb een grote kwijt geweest. Ik zag het wel leuk, dus ik ga even rondrijden. Ja, we kunnen hierheen op de fiets. Dan ben je natuurlijk snel weer ver weg. Maar ik zeg niet dat ze van die kant afkomen. Ja. Ben je rechtsaf geweest? Ik ben nog niet over de A tussenin bedoeld, hè? Hooging? Nee, over de bij de tuinen. Nee, heb ik, dat zegt me ook niks, dus even kijken hoor. 23 alleen, nee, 23 alleen. Ja, er is ook een klein vermoeden dat die jongen net is gehaald, dus net buiten de wijk. Dus ik vraag de collega's net de wijk te mij net een beetje te Als je de weg uitgaat, ja. De ring,
Ga dan even kijken. Dankjewel. Bezig met die vermissing kregen we net een melding dat een buurtwonend jongetje zag lopen aan de aanleiding van Burgernet. Dus jongens hier aan het Aagthof met de collega's. Nou, collega's brengen hem even richting zijn ouders weer. En dan sluiten we Burgernet weer in de social media, zeg maar. En dan is het weer eindgoed al goed. Nou, de dienst zit al inmiddels op. Het was qua melding een zeer rustige dienst. Ik heb hierna nog wat kleine klusjes met Wim, de wijkagent, gedaan. En ik was wat later begonnen en daarvoor wat overleggen. Ja, eigenlijk niet zoveel leuke dingen om te laten zien. Maar goed, het hoort er ook bij. Ik heb ondertussen nog wat pv'tjes en dergelijke afgetikt. Nou, en die twee meldingen die jullie in het filmpje gezien hebben. Hey, jullie allemaal bedankt weer voor het kijken. Tot de volgende vlog en bedankt.